Dag beste kijkers, ook deze keer hebben wij weer een nieuw maandgerecht voor u. Deze keer maken wij Livar stoofvarken. Dit is kloostervarken, daar gaan wij dadelijk lekker stoven. Daar gebruiken wij wat Hertog Jan lentebokbier bij. We maken daar gebruik van wat curry. We hebben eekhoorntjesbrood, dat is een paddenstoel. Daar hebben we ook nog bundelzwammen die we erbij gebruiken. En voor de smaak gebruiken we nog verschillende groenten zoals ui, prei, knol en wortel. En tenslotte gebruiken we nog een klein beetje water om het lekker lang te laten stoven. En natuurlijk wat peper en zout. We gaan de pan eerst goed heet maken. We gebruiken best wel wat boter. Er zit lekker veel smaak aan. Dan gaan we het vlees lekker aanbakken, zodat er veel smaak bij vrijkomt. Zo, nu gaan we het afblussen met het bier. Doen we er een klein beetje curry bij. Dan doen we even goed mengen. En als het dadelijk begint te koken, te pruttelen, dan gaan we de groenten erbij doen. Een beetje wortel. Een beetje knol. Het zijn allemaal veel groenten die lekker veel smaak afgeven aan het vocht. Een beetje prei. En wat ui. Nou, dat doen we even lekker door elkaar heen. Zo, dan begint het weer te koken. Dat laten we heel even doorkoken en dan gaan we de paddenstoelen erbij doen. De paddenstoelen die zorgen een beetje voor die aardse smaken die we graag hierbij willen hebben. Een beetje een grondsmaak noemen we dat ook wel. Zo, de bundelzwam en eekhoorntjesbrood zit erbij. Dan gaan we de peper en het zout erbij doen. Mag gerust wel wat zijn hoor. Dan doen we er nog wat kruiden bij. En als laatst vullen we het nog aan met wat water. Omdat dit vlees toch wat langer moet stoven, willen we zorgen dat het goed onder het vocht blijft staan, zodat het goed gaar kan worden. Dit brengen we weer aan de kook. En als het aan de kook is, dan laten we het gedurende een uur of 4, 5 laten we het lekker pruttelen. Dan gaan we even kijken of het gaar is. Nou, dit is het uiteindelijke eindresultaat. Ik heb hier wat cherry tomaatjes. We doen een klein beetje knoflookolie overheen. Niet te veel worden. Een klein beetje peper en zout overheen. En die doen we heel even 2 minuutjes in de oven, doen we die poffen. En ook dit gerecht is weer de hele maand te verkrijgen bij Hotel Asteria. Eet smakelijk!